Goedemorgen, mevrouw Leutscher. Goedemorgen. Goedemorgen. Schat, ik wou u even wassen. Ja? Hè? Heeft u lekker geslapen? Dat vond ze vreselijk, hè? Ja, Laura. Zo, mevrouw Leutscher. Op naar beneden. Huh? Goedemiddag. Goedemiddag. Mevrouw Leutscher, waar had jij gehad willen hebben? Ze mag hier plaatsnemen. Oké. Zo, mevrouw Leutscher. Even nog de kappen. Ja, nee, die zetten toch gewoon hier waar die staat. Hoor je straks ook wat lekkers en moppen? Ja, lekker gebakje of zo? Ja, wat lekkers? Lekker gebakje, lekker gebakje. Kopje thee? Lekker gebakje, lekker gebakje. Ja. Lekker gebakje, lekker gebakje. Lekker, hè? Lekker gebakje, lekker gebakje. Lekker gebakje, lekker gebakje, lekker gebakje. Lekker Het is al lang niet op. Er is nog veel meer. Monsters heb ik. Lekker. Zo.